Waar gaan we heen vandaag? Lekker hetzelfde rondje weer? Ja, ja. Goed zo. Doen we. Heerlijk. Het was op zondagmorgen, 10 januari 2021. Het was heel koud. Ja, het was Ja, niet zo ja. lekker weer als nu. Nee. Het had gevroren, ja. En toen liepen jullie hier? Ja. Toen liepen we hier, ja. Ja. Nog wat te kletsen met elkaar. Is het raar om nou hier te lopen of niet? Nee, nu niet meer. Nee, niet meer. Nee? Nee, Nee. dat was wel in het begin. Ja? Ja, dat was altijd, komt er dan een beetje zo'n brok in je keel als je hier komt. Ja, wij liepen ietsje verder van deze plek af, zo'n 40 meter die kant op. En toen hoorden we een plof achter ons. Ja. En toen dachten we van, hé, kijk een Wij draaiden ons om te kijken. En Ja. Ja. Toen zagen we iets zwarts liggen. We dachten eerst dat is een hond. Maar voordat je dan in de gaten hebt dat het echt een persoon is, dat duurt even. En toen zagen we dan wel dat er schoenen aan vast zaten. En toen zeiden we, oh, daar ligt een persoon. En toen zijn we gaan rennen. ja. En hij maakte geluid, hij maakte Ja. dat rare geluid. Ja. Gasping. De laatste ademhaling die iemand uitblaast, zeg maar. Ja, dan, Ja. En daar komt dan zo'n geluid bij. En toen heb ik hem gelijk op zijn rug gedraaid. En even elkaar aangekeken van, zal ik, wat moet ik? En toen ben ik gaan reanimeren. Ja. En ik heb 112 gebeld meteen. Dus er was een, ja. En toen ben jij gaan vertellen waar we waren. Dat was het nog een opgave. Ja. Want de reanimatie was eigenlijk, ze was al gestart, dus daar hadden we geen hulp bij nodig. Nee. Maar om te vertellen waar we waren, ja, dat was nog een beetje ingewikkeld. Ja, want dat was hier, hè? Ja, Ja, midden in ja. de bossen eigenlijk, Hier, ja. hier waar het ongeveer was. Ja. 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 3 weken van tevoren had ik herhalingscursus gehad. En nooit gedacht dat je dan zo snel Nee. iemand... Nee. Nee, echt geen moment. En, hè? Hey, hallo! Ja. Zo, Zo, zo. dat gaat altijd zo? Altijd gaat dat Zeker. zo, ja. Ja, als we elkaar zien, is even omhelzen en met een kusje erbij. Ja, dat moet er kunnen. Want wie zijn dit voor jou? Ja, het zijn, als zij er niet geweest waren, dan was ik er ook niet meer geweest. Toen ze hier liepen, dus hebben ze mij gevonden. En ja, goed, daar heb ik alles aan te danken. Kan je nog iets herinneren van dat moment? Nee, ik helemaal niks meer als dat ik ben nog iemand tegengekomen, maar dat is een kilometer of 3, 4 terug. En vandaar ben ik alles kwijt. Dus ik kwam bij op maandagmiddag op de IC. En de familie stond rondom me heen en ik had geen idee wat er gebeurd was. Het zijn gewoon vriendinnen geworden, ja. Ja. Is het een blijvende band? Ja, gelukkig wel, ja. Hebben jullie nog een blijvende herinnering? Ja, we hebben met z'n drieën een tatoeage laten zetten. Ja? Mag Ja. die ook zien of niet? Of is die, Ja, zeker. Bij mij is hij wat slechter te zien, want Ja? er staat meer op dan alleen die Oh. tatoeage. Dus kijk, hier staat hij bij mij. De datum en dan hier een flatline, dus een streep. Maar dat na de reanimatie heeft hij weer de hartslag gekregen, dus daar is de hartslag te zien. Ik ren nog elke morgen diezelfde ronde. Ja. En dan, als ik hier kom, dan steek ik altijd even de hand op, sowieso. En ja, vaak loop ik hier wel eens en dan denk ik van, oh god, als ze er toch niet gelopen hadden. Ja. Dan was het gewoon einde verhaal. Ja. En dat besef ik heel goed. En daar ben ik ook zeer dankbaar voor. Twee echte helden uit helden, hè, zijn dit? Zeker weten. Ja. Ja, die titel hebben ze al verdiend.